De ex-vriendinnen en haar partner waren op het moment van de brandstichting net thuis. De 26-jarige vertochte zit vanwege drugsmokkel in de feestenis in Veenhuizen, maar wie het alroene weekend op proefverlof. Justitie wie op een hichte van de bedreigings onder het adres van de ex-vriendinnen, maar koef voor eerst niet dwang. Hij mag gewoon brieven sturen naar meeste relaties van hem. En daar kan wel op inbrutsen worden, op dat rug, als er vanuit de gevangenis reden is om dat te belemmeren. Of als bijvoorbeeld hij vast zit en voor bedreiging of oorzins en de Openbaar Ministerie dat aanhoudt. Maar de ex-vriendinnen hier bij de politie melding maken van deze dreigbrieven. Wie het Openbaar Ministerie daarvan op de hichte? Wij binnen op een hichte gebracht. Uiteindelijk nadat dus die brieven verstuurd binnen en zij aangifte dient het. Die zaak is ik terug eens oppakt. Hij is er terug verveerd. En de zaak is ingestuurd en stiet binnenkort op een zitting. Omdat de monliek was vast voor drugsmokkel in Zweden, waarbij in Nederland geen directe slachtoffers vallen binnen, heeft justitie geen mogelijkheden om het proefverlof net teruggaan te litten. Maar de brand van de Wend in de Begoniastritten dat gevolg. Had het Openbaar Ministerie in deze een flater maken? Nee, dat ben ik van mening dat dat niet het geval is. Omdat wij niet wisten, eerlijk zijn, dat hij vanuit het buitenland hier een gevangenisstraf uitziet. En het niet doen om een bepaald persoon, zodat we die op de hichte stellen moesten. Hien je het beter wel witte kin? Dat is achterhaal, maar ik wil niet zeggen dat daar dit maar voorkomen wie. Op een gegeven moment wie er ik vrijkom en dan wist ik niet wat er dan gebeurt weer.